We zijn al het audio op goed zetten. Hartstikke leuk om te zien naar een nieuwe video. Ik kreeg een reactie van iemand die zei van ga naar het reuzenrad in Drachten. Dus ja, zo gaat het soms. Hè? Soms zeggen ze meestal wat van, nou ik ga daar en daarheen, dan ging ik daarheen. Maar soms dan negeer ik het gewoon. Dat is gewoon hoe het gaat. Dat is mooi. Goeiedag meneer. Dat is niet op de waardje. Op het reuzenrad, op mijn bijs ben. En wat zeggen we dan wel? In het reuzenrad. Dan geven we mij maar kwart erin. Ben je benauwd? Ik? Nee, joh. Ik ben nergens benauwd voor. Je bent nergens benauwd voor? Nee, ik ben er zo gauw benauwd. Ben mij benauwd voor werden? Dat weet ik niet. Nee. Is er iets waar je benauwd voor bent? Nee, ik ben nergens bang voor. Ik ben niet Ik ben wel een roege baas. Nee, ik ben heel net roep, maar je hoeft dan niet bang te werden. Ik ben van mij bang werden. Ja, dat weet ik niet. Misschien je bent toch een beetje afhankelijk van mensen gaan dat ding in elkaar zetten. Voor hetzelfde gaat hij een bouwtje van je. Daar heb ik alle vertrouwen in. We gaan er vertrouwen in de meesten. Ja, ik ben vakmensen. Ja, ja, je was een pensioen net. Ja, ik ben vakler. Zie je het net voor het eerst. Dan riep je zeg maar op BS, maar die waren zelfs net? Nee, die ene was er net. En dan moet paken mij, hè? Ja. Dat scheelt soms, hè? Paken jou het vertrouwen? Ja, joh. Ja, het paken zei, die staat niet goed met mijn rekening. En dan paken ze wat bang, hè? Dat jou Nee, joh, nee, wij zijn bang voor werden, hoor. Dat zei je ook ooit in de BS, wij zijn bang voor werden? Nee, hoor, niet bang te werden. Nee, ja. Maar houdt er zin in? Jo, ja. Ligt het nu wel mooi. Kom je weer Drachten? Nee, ik kom van Boetenpost. Oké, dan denk je ook, kun je Boetenpost lezen? Dat weet ik niet, dat maar wel wat. Misschien wel. Vaak ga je dat, hè? Meestal gaan ze hier binnen of zo. Het lasjes uit, eerst wij zelfs. Ja, maar ik kijk met een helikopter boven een eigen dorp vliegen, maar dat is juist een heel hoog dorp, hè? Ja. Dat is heel hoog, hè? Ja. Dat is gewoon zo. Nou, ik wens je daar volle plezier. Ja, doe ik. Verder. Ja, nog voor een reis. Succes. Ja, dank je. Dank u wel. Jo. Jazeker. We hadden kaartjes al. We hadden kaartjes al? Jazeker. Wat kost het eigenlijk? Wat kost het? Zo'n euro per stuk. Ja. En waar zie je nou het meeste uit? Dat gewoon de hele belevenis, om het een keer mee te meten. Want we hadden nog nooit meemaken. Je ziet gedaan zo'n reuzenrad in Orensteden wil steen. En ik dwars er nooit in. En nou ik zie het, zeg van nou of nooit. Dat gaat de vraag. Ik zie vooral uit naar daar bovenin wezen en dan alles oers in de hele buurt. Dus dat we dorpen in de vierde lezen zullen. Hoe zou de buurt? Noordwijk. Noordwijk, goed maar Meerum, Gruttegaas, Noordwijk. Dat is. Ken je dat zien? Ken je die wij zien, nou, denk je wel? Ik hoop het, maar het wordt toe. Ja. En jullie zijn al eerst van, misschien wat angstig, waar ben je dan benauwd voor? Ja, nee, het is altijd wat griezelig. Het is kijk zoals in een vliegtuig stappen, zo van ja, je geeft van de groene aan en nou weer keer je. Maar de bakjes binnen tegen, dus dan denk ik van, ik kan er niet zo maar uitvallen. Dat jou er extra... Ja. Wat stevigheid van je gevoel, inderdaad. Ja. Je zit daar net zijn erin dat je heel vast horen maar. Nee, ik denk het niet. Ik denk dat het iets als vleien is. Dus dan denk ik van nou, dat wak ondertussen. Dat vind ik ondertussen echt leuk. Dus ik heb wel hege verwachtingen dat ik geniet van bakstjoch. En heeft het die voornaam en thuis heeft het verinnerlijke kind. Dus. Wat helemaal goed komt. Hoe lang ben je er al mee aan dan? Een hele week. Je wil zeggen dat het opbouwd was. Oh zo. Dus even nadenken en het is de dag. Ja. Ik wens je hoe dat zo precies. Hij dan een bepaald tiert of zo, of mag het zien? Nee, ja. Nee. En dan een kaartje kost. Sprutsen hoe het tiert. Het kind dus net stijrig in. Ik hoop dat er heel... Dat we daar en dat ze ons vergeten de eerste keer weer uit te halen, dat we nog een keer een rondje kunnen. Dus dat ben ongeveer uw wensen en hopen. Misschien een onvraag dan, dat ze even pauze nemen dan, op het moment dat je in boven zit. Dat lijkt het me heel goed plan, ja. Ja, precies. Dat is zo mooi best. Nee joh, je hoort net meer. Oh, wanneer wordt dan? Nou, dat weet ik niet, ik denk er nog wel zo maar ja, ik ben alleen en denk je, ja, dan doe je zo'n ding net zo gauw, maar en een keer winnen, dan zeg je, nou, dan ga je er even niet. Je gaat een partner beneden om erin te gaan. Nou, zei iets, ja. Nou, dan moet hij zich spontaan maar even ombieden, denk ik. Maar, ja, zei het. Ja, je zit met romantisch dan ook al net. Ja, ik hoor wat, hè? Ja. Snap ik wel, dat is ook zelfs ook wat, hè? Samen met de vriendin er even in. Dan bovenin, hè? Dan op een knibbels en dan, hè? Oh, dat wil ik nog maar.
Dat doe ik wel eens, hè? Dat doet, ja, nee, zeker. Ja, ja dat is zeker een idee. Nee, Nee, maar maar met de ideeën ben ik goed. Ja. Nee, maar ik zei, ik moest zo even aan Pip Bart kijken, want ik denk, ik zal er even zien hoe dat hier erheen leidt. Nee. Nou, dat is wel een mooi ding, maar ik vrees me af dat het echt wel de heeste is, want in Slagharen die is toch echt aardig hees. Ja, maar ik denk dat de heeste zit er meer in het, dat is een mobiel is. Dus deze kan ze, ja, net Safariden natuurlijk, maar die kan ze ergens weer opbouwen en opbouwen. Hè? Dat is de heeste mobiele reuzenrad even mee. Dus ja, dat is ook wel een heger niet natuurlijk. Qua reuzenrad. Ja. Nou ja, je zit er binnendoor. Dat hier, ik vind het ook wel mooi om iepen. Dan waait het wat en zo. Ja, maar misschien kan het Rudy hem zeggen, ik weet het niet. Hier is het heel dal dicht, neem ik aan, want dan missen er die tussenscots. Ja, die ben wel iepen, denk ik, ja. Ja. Maar dat is een mooi ding. Ja, toch? Ja. En is het mooi verdragen? Uiteraard. Dus het is je promotie natuurlijk, hè, van de stad. Het loopt wat volk en warm, mag ik zeggen, warm. En ik verbaas me, zo'n man niet te media, hoeveel mensen er dan nog hier binnen. Hè? In een rij. Ja, dat kan ook vakantie. Je vindt wel gauw wat voor die op is, maar het is inderdaad een mandje met je natuurlijk. Ja. Hè? Nee, maar, ja, mooi. En van die crèmekes hier is je, dat maakt het wat gezelliger. Ja. Nee, ik ga niet in het reuzenrad. Nee? Nee, En waarom niet? omdat ik de kleine mee heb. En Maar die kan niet mee? Nee hoor, die slaapt. Oh. Ja, nee hoor, die neem ik niet mee. Mijn man en dochter gaan erin. Oh zo, en dan blijf je gewoon even zitten kijken. Ja, we wachten tot het Of heb je klaar is. stiekem ook een beetje angst? Nee hoor, nee. Nee. Dat wil een goed excuus zijn natuurlijk, hè? De Ja, kleine, zo nee, van, dat is nou, waar, kleine dat is ligt waar. slapen, Nee ja, ik hoor, kan er niet nee. in. Nee, ik durf er wel in, maar ik ga er nu niet in. Misschien de volgende keer. Ja. En wat lijkt het u wel mooi? Ja hoor, zeker. Ja hoor. Dan is het wel een beetje jammer dan weer dat u niet in kan, toch? Ja, jij mag ook even bij de blijven. Ja, nou ja, dat zou ik zelf niet zo snel vertrouwen. Maar goed, ik vertrouw mezelf wel, maar goed, een ander dan is het Nee lastig, hoor, hè? nee. Ja. Het is hartstikke leuk. Misschien de volgende keer. Hij staat er nog even, toch? Dus, Nee, ja, ik weet het niet uit. Maar ja, ik dacht het wel. Dus dan moet het een ander keertje Heb nog misschien even, nog lukken. ja. Precies. het zal ook wel eens wakker zijn. Ja, Hey. precies. Zij. Zei, ja. Ja. Nou, we zaten even te overwegen om erin te gaan, ja. Ja, dus we even kijken, even een blokje om vandaag, wel lekker weer. Dus ja, we denken dat we er wel even in gaan. Zeker, ja. En waar zorg je dan uit? Je bedoelt waar we naar uitkijken? Ja, ja. Nou ja, hoe ver je kan kijken, hè. Het is een mooi helder weer, dus ik denk je kan heel Drachten wel overzien, dacht ik. Ja, ja. Dus mijn dochter wou er wel graag even in, dus ik denk nog even op een scooter er even heen. Ja, maar is het niet spannend? Is het ook Nee, spannend? hoor, vind je het niet spannend? Nee? Je wil er graag in, hè? Het is wel hoog, hè? Maar dan maakt ze... Gestopt. Ja. Oh, hij stopt, ja, hij stopt dan ook. Want dan Er moeten andere meer mensen mensen er weer in. in. Ja? Maar hoe gaan ze eruit? Dan gaan ze weer uit, gaat het deurtje weer open, gaan ze er weer uit. Dan moeten we zo er ook maar even in. Het is vaak natuurlijk echt van hoe benauwd dat je er zelfs doet, hoe benauwd dat het ben ik wordt. Ja, natuurlijk, hè? maar wij zijn gelukkig niet zo gauw benauwd hoor. Ja. Ben je weer in Drachten dan net? Ja, kom hier uit Drachten. Ja. Dus dan zie je natuurlijk wel even zien van kijk je eigen hoe is nog even spannend. Ja, dus we even goed kijken. Dat moet wel goed komen. Dat moet wel goed komen. Ja. Dus, Nou, veel plezier. Ja, je ziet hem straks ook nog in het reuzenrad of net? Ik ben wel in West. Hoe bist je al in West? Ja. Hoe wie dat? Leuk. Wat haast al als jongen? Ja, alles in het centrum. Ja. Komt je uit Drachten? Ja. En wat weer leuk om in het reuzenrad? Ja. Het Utrecht gewoon. Wie het spannend? In het begin wel, maar daarna niet meer. En haast ik wel twijfel om het wel in te gaan? Ja. Misschien wel eng, ik weet het net. Ja, dat dacht ik, maar het voelde me. Ik dacht eerst van nou misschien wel spannend, maar toen ze er één keer in zit is het... Ja, toen voelde het wel mij. En bist er dan alleen nog in West? Nee, maar haar. Oh, je bent met z'n beiden erin West? Ja, we zijn de meeste beiden in West, ja. Ja, want ik ken al van een man die zei van ja, het is eigenlijk net iets om alleen nog in te gaan. Nee. Zo is er alleen nog in gaan of net? Nee. Nee hè? Nee, dat is saai. Want die man die zei ook, ik zoek meer als iets romantisch. Zo van nou, een Ja. dame erin en dan eventueel een huwelijk vregen. Maar goed, Ja, dat is wel een goeie. ja toch? Ja. Ja. Ja, zo in de vatbaar voor wij. En de jongen nog zei van nou, ik kom met die reuzenraad in. Dat is het romantisch. Ja, dat is wel romantisch, ja. Ja? Maar dan net vregen Tronje. Nou, terug mijn vriend ben ik wel vregen, maar die komt van het weekend hierheen, dus ja. Oh, die vriend die al zei van hé, leven mij zijn beiden nemen het reuzenraad Ja. in. Oh, nou. Precies. Maar dan best er al wel in West natuurlijk, dus dat is toch wel een beetje wat het is. Ja.
Is dat een oorstinkst om bij die vriend in het reuzenrad te gaan? Nee, ik denk net. Het is wel een leuke ervaring. Dus het is zeker voor een tweede keer vatbaar. Dat is gewoon romantisch. Ja. Het is net misschien romantisch. Ja, precies. Misschien had er al die petto, een mooi cadeau of zo, Ja. boven binnen. Ja. Is er nog een keer in of weer gewoon eenmalig? Eén keer. Ja, is het een eenmalig ding of zei het van, nou, ik kan ik wel vaker? Voor één keer. Ik zou het eigenlijk nog een keer doen. Nee? Misschien van je prijs, ik weet niet wat kost dat. €4 als het onder de tafel is. Want ik stuur je meidje een foto. Ja, Wat gaan we op de foto zetten? ik had natuurlijk dingen erop zetten, het hele rad. Dus pas had ik de ding erop zetten, die zitten er al in. Wat viel van het reuzenrad? Ik ga echt bevreesd daarop zeker. Ja? Ja, dus ik kom er net in. Je komt er net, nee? Nee, kom er net in. Nee. Nee, dat is voor mij... nee, moet ik net proberen, want ik... gewoon, dat is niks. Wat gebeurt er dan? Dat je erin zit in? Dan rijd ik in paniek, hè? Ja, hè? Ja, ik had al een keer aan mij maken, dus... ik was al eens een keer bij in Rotterdam, bij de mast daar. De Euromast. De Euromast, ja. Ja. Dus ben je een week met erbij. Ja, dat is al jaren verleden. Maar ik op het laatste moment koop, dan krijg ik uit die halve wijk om. Hoe zeg ik mij moeten. Dus de rest, dat is gewoon mij op heugel. Ja, dus je komt je net in, begreep ik wel. Ik kom je net in. Nee. En ik vind het ook eng. Ik had ook wel mij maken dan dat we daar in Toronto. Daar weer mijn vrouw ik om. Nou, nog wel heuger als dit. Ja. Dan mailt het me al in. Maar wat moet er ook gebeuren, word je er wel in gaan? Geld? Nee. Nog steeds van ik jou €100, je er dan in? Nee. Nee? Nee. €200? Nee, ik net. Ik net, €1000, misschien wel ik man, hè? Dan had je ook net vol zin. Nee. Dan moet je bij wijze van spreken en een 100 toeren erin zetten. Nee. Nee, hè? Mijn zon dit is leveren dan dat ik bij wijze van spreken dat geld vergeet. Maar er zijn heel veel mensen die gaan erin, die komen er weer zomaar uit. Ja. Dat zei je ook niks? Nee. Nee, hè? Nee, ik vind de band die zitten erin en Lidsband zit erin en mijn vrouw zit erin. En Oh, iedereen zit erin, behalve jou? Ja, ik behalve ik. Ze zal Maar dan dat is direct sneu. Ja. Ja. Ja, dus, Maar vind je dat echt vervelend dat je dat nog gaat? je leert er mijn leven, hè? Ja? Ja. Ja, want ik ben hier nu sinds 4 jaar op een appartement. Ja. Hè? Ook vrij heeg? 2 huizen. Oh, Ja? Ja. Maar ik kom net bij wijze van spreken vlak van het uit en ik net vlak bij het balkon. Dus denk ik wel, stap je vanaf. ja, en 2 heeg. 2 heeg, wat is dat? Wat zal het zijn? Dat zie je meter? Ja, dat zit heel. Ja. Ja, nee hè? Nou, Ja, hè? nee. Dus, En misschien toch lastig te begrijpen, voor iemand die geen hoogtevrees had, is het misschien lastig te begrijpen, hè? ja. Nou, dus, ja, ik praat dus pas ik mijn vrouw dus. Want ik ken het precies uit, die is tegen alleen te wachten. Hè? Ja. En ik zei van, nou wij dezelfde kwaad. Ik denk het altijd. Maar spits niet zeg mijn man, die is die dat ik al in te wachten. En die zei van, ik ga hecht tevreden. Maar zei, ja, vliegtuig, dat kan wel. Vliegtuig Ja, kan maar wel. ik ben wel een aantal keer met een vliegtuig geweest, jawel. Maar dus dan kan je wel in een vliegtuig ben je nog vol eigen. Maar ze hadden niks aan me. Nee, hè? Hoe zit je met vliegtuig dan? Gespannen. Ja, continu. Ja. Want je zijn al van in Toronto, dus je bent naar Canada geweest. Ja, dan ben ik wel een 4 keer 3 jaar in Canada geweest. Toen ben ik al naar Canarische eilanden geweest en Ibiza. Hè? Ja. Maar ze hadden niks aan me. Had ik weer spreken van, dan ga ik een puzzelboekje. Hè? Ja. En dan ga ik bij die kleren, dan weet ik precies hoeveel al een jaar worden dat ik in vliegtuig zit. Ja, hè? Ja, dat is wat. Ja, hè? Ja. Ja. Nou, Nou, doe je er maar wel, ja, hè? daar doe je niks aan. Dus, Nee, nou, ja, toch. zuster zit op nummer, wat zit het? 24, 24 of zoiets in die buurt. Maar ze daar ergens in zitten. Ja, dan komt het er nou aan rust. Oh ja, joh, wat je nou doen? Ben je nou klaar? Ben je nou, als het hoort? Ja, ze gaat aan. Dus, nou, ik geloof dat ze daar ergens zit, op 24, Ja, 24. je wilt zo'n 4 rondjes gaan, hè? Of 5 steaks, ja. Ja, dat meen ik het zijn, ja. Het maakt wel de moeite weer geweest. Ja, voor die cent, nee, dat kost Ja. ook wel een beetje gewoon. Ja. Zullen we er wat naar uit om erin te gaan? Nou, ik heel eerlijk zeggen, ik ga er net in. Nee? Nee. Mijn vrouw gaat er wel in. Ja. Nou, ik zou er ook rustig zien aan.
Ja? Ja. Ik ben een keer in Oostenrijk, ben ik mijn gondel naar boven geweest, in de Alpen. Ja. Dat had ik die in omdat ik er weer. Wie kreeg ik dat niet van? Ik denk, ben je nou? Ik doe het nou ik. Snap je hem? Ja, ik snap het. Ja, maar je vindt het wat spannend. Ja, ik vind het spannend. Ik heb een beetje hoogtevrees en dan is het heel moeilijk. Maar mijn vrouw wordt rijden en ik zeg, dat ga ik mij. Ja, ze een beetje ter ondersteuning. Ja. Kun je niet alleen maar zien hoe het zit erin. Ja. Maar wat is dan wat jou dan spannend vindt? Nou, weet je wat het is? Ik ga een gedeelte hoogtevrees. En dan als dan in een vliegtuig gekeerd wordt. Maar hier, jongen, dat is verschrikkelijk. Ik kan dit net uitleggen, maar het is verschrikkelijk. Nee, maar we beginnen te zweten of zo? Ja, dan begin je wat hyperventileren en zo. Dus ik begin er net aan. Dus zijn ik in Oostenrijk dan wel iets gondel geweest? Ja, dat ben ik zo'n gondel geweest, maar ik denk, ben je nou weer zwaar? Er komen dan 100 man in, die gaan naar boven in de Alpen, in de box in, dat maar één keer. Ja. Maar ik heb wel heel angstige momenten beleefd. Ja, heel angstig. Ja. Maar ik ben blij dat ik het niet aan heb, maar goed. Maar één keer niet weer? Nou nee, derde ik net bij. Nee. Eén keer net bij. Nee. Vierde ik denk, dit gaat door. Snap je? Maar vliegtuig zei je van, hou je geen les van? Nee, heb geen les van. Nee, hè? Nee. In Griekenland staan maakt het niks. Wat soort verschil dan? Ja, ik denk het ding. Ja. Dat denk ik, ja. Vind je het schande dat je daar les van houdt net? Ja, ik vind dat wel schande, maar ja, we vallen meer mensen de les van haar, dus ja. Ja, je bent net niet eens. Nee, dat klopt. Maar ik vind het een geweldig ding, hè. Ja. Maar goed, die vrouw die zit er ook in. Ja. En die gun ik het wel. En wat vindt je vrouw ervan? Dat je zei van, nou, ik doe het maar? Nee, dat vindt ze prima. Oh. Die snapt het. Had ik op een flat staan, zo, ja, treed je een heug en dan kwam ik net bij de railen. Nee, ik kwam net bij de railen. Nee. Dan breekt de zwet nu. Zit je hem daar nog het reuzenrad in? Nee, dat was niet de bedoeling, nee. Waarom net? Omdat ik niet bang ben, maar ik heb erachter zo vaak gezien van boven. Ik heb vroeger al gevlogen. Oh ja? Dus ik heb altijd op 300 meter wel gezien hoe het erachter was en dit trekt me niet. Het is mij niet al te uitdagend. Nee. Niet hoog genoeg? Nee, ook niet hoog genoeg. Dit noem ik een daling. In 50 meter begin ik met een daling. Ja, zo zie ik het, ja. Maar je bent dus piloot? Vroeger wel, ja. En wat voor vliegtuig Ja, dan? gewoon sportvliegtuig. Oké. Ik was private pilot, ja. Maar dus dan is dit net meer interessant? Nee, dan denk ik, ja, en vooral erachter niet. Hè. Als het nou ergens anders was, dan zou ik misschien wel zeggen van, nou kijk van boven. Maar nee, dat was de reden dat ik denk van, dat hoeft voor mij niet. Nee. Maar ik wil wel erin, maar het is niet dat ik zeg van, ik moet, nee. Hoe is het? Nou, wie hartstikke leuk. Ja? Ja, we staan heel lang in Drachten geweest, dus het is een keer leuk om van bovenaan te zien. En wat hebben we doen? Nou, Kielster betonkoers naar helemaal zien, de fietsbregen zelfs, dus best wel een heel eind. Heel leuk. Wie wordt de moeite waard? Ja. Absoluut. Ja, moet erin. Zeker. Of moet nog een keer? Morgen nog een keer, maar morgen werk. Ja, dat is zeker gebeurd. Nou, veel plezier hè? Ja. Doei. Bedankt dat je haast naar een video van de Frieske Vlogger. Voor het leuke video doe dan toe omheen. Worst meer zien, abonneer dan door op die knop hieronder te drukken. Haast nog zelfs een hele goede suggestie om ergens heen te gaan voor een video. Meld het dan hieronder in de reacties. Ik kan niet beloven dat ik deel kom, maar ik kan er altijd even een chef voor zelfs en waar weet.